Ja, spannend natuurlijk, logisch. De hele week er het al heeft. En ja, doordat hij erin kwam straks, dan is het even moeilijk. Kon je hem in eigen zin? Nee. Ja, ze had de corner voor me, die ramen de hol naar beneden. En nee, ik kom net in eigen zin, absoluut niet. Maar is het de man die hem toch naar het weer? Ja, nou nee, eigenlijk net. Ik zie toch dat de groter werd weer. Dat idee hier ik al niet. Maar het is een lied boerke. Freddy Vaatsa, wat vond je nou van de vertochten? Je hebt hem nou zelf zien. Ja, lied. Het kan iedereen wezen. Dus ja, moeilijk. Wat voor indruk maakt hij op jou? Ja, stil. Hier zit me een beetje te knikken. Wij denken dat het niet in het belang van onze cliënt is, maar ook niet voor Vaastra en zijn familie, om nou over een maand weer een zitting en over 3 maanden weer een zitting en dan nog weer een regiezitting. Het boek moet dicht. Dat is onze inzet. Dat was vandaag ook de eerste confrontatie met de familie van het slachtoffer. Werkt Jasper S. aan een excuus? Nou ja, daar wordt over nagedacht, zeg ik dan. Hè. Alleen, begin daar maar eens aan. Dat is niet te formuleren. Dat is alles wat je zegt. Dat klinkt hol en goedkoop en een advocatentrucje. Dus als je daar niet een bepaalde vorm voor vindt waar ook de nabestaanden blij mee zijn. Want als die dat helemaal niet willen of zeggen van nou, daar zit ik niet op te wachten. Ja, dan kun je het beter laten. Op 28 maart is die inhoudelijke behandeling. Is dat in een dij te dwaas aan zaak? Wij verwachten van wel. Uiteindelijk moet 28 maart natuurlijk alle feiten worden behandeld. Wat is er precies gebeurd? Wat staat er in het dossier? Wat zijn de onderzoeksresultaten? En daarnaast wordt natuurlijk ook uitvoerig gesproken over wie is nou deze verdachte en hoe heeft dit kunnen gebeuren. Nou, wat de rechtbank al heeft bepaald, de 3 deskundigen moeten ook komen, zodat daar vragen aan kunnen worden gesteld. Nou, normaal gesproken is het zo dat je dan in de dag de hele zaak moet kunnen behandelen. Ik ben heel blij dat het nog komt. Dan hou ik dat van de simmer, dat gaat onder net meer, want het is altijd wel spannend wat er komt. Maar ik wil je wij en ik wil een huis.